Goeiedag, kijkers, luisteraars. Mijn naam is Marco Bekkering van de historische vereniging Oud-Gorkum. En ik sta hier vlak bij de coupure met Gert-Jan Ariaans van de werkgroep Vesting Gorkum. We staan hier bij de kanselpoort of kansepoort, wordt het ook wel genoemd. Maar het is helemaal geen poort, het is een soort doorgang. Wat kun je erover zeggen? Klopt. De doorgang die noemen we een coupure. Ja. Maar vroeger was hier de kanselpoort. En die is halverwege de 19e eeuw is die afgebroken. En dat had mede te maken op een gegeven moment zo'n poort. Niet breed, smal. Lastig voor het verkeer om erheen te gaan. We hadden een verbetering van het geschut. Waardoor de hoge torens nogal kwetsbaar waren. Dus ze zijn afgebroken. En door het afbreken van de poort krijg je natuurlijk dat de vestingwal wordt dan doorbroken. Ja. En zo'n doorbreking, door zo'n doorgang, dat noemen we een coupure. Coupé, van het Franse coupé, snijden. Ja, inderdaad. Ja. In de Franse term kom je overal terug. Ja, zoals je net vertelde, die poort is afgebroken, ja. Stadswallen werden gesloopt. Ik heb begrepen dat dat eigenlijk in de meeste steden gebeurde in de tweede helft van de 19e eeuw. Ja. En dan krijg je zo'n doorsnijding, maar we zien hier een soort, ja, bekleding van baksteen. Ja. Wat is dat? Nou, de coupure, dat is een verdedigingswerk, militair gezien. Maar ook op een gegeven moment een waterwerk. Want met hoog water moest die ook afgesloten kunnen worden. Dus vandaar dat die heel stevig moet zijn. Hij is mooi vlak. Aan de achterkant gaat hij met steunberen de wal in. De fundering is gemaakt van palen. Daar zijn gewelven opgemaakt. Daar rust hij op. En tussen het wegdek in heb je ook weer een hele fundering van palen met gewelf doorheen. Dus het moet heel stevig moet dat zijn. Dus een heel groot deel van wat er gebouwd is zien we niet. Dat zit eigenlijk onder de weg. Heb je helemaal gelijk in. Ja, klopt. Ja. Ja, Gert-Jan, je hebt iets verteld over de functie van die sleuven. En dat de boel kon worden afgesloten voor het water. Ja. Maar ja, het heeft ook een beetje een aparte vorm. Dat kun je daar nog iets over vertellen? Ja, over de vorm kan ik wat vertellen. Wat ik eerst nog even doe is die sleuven die je hier ziet, dat zijn de drie sleuven. Daartussen komen balken, dat noemen ze dan de schotsbalken. En militair gezien heeft hij zijn functie is het als poort, maar als waterweg, waterverdeling met hoog water, gaan we die schotbalken doen. Wat krijg je dan? Je krijgt dan drie rijen van balken ertussenin. Ja. En tussen die balken in, dus dat zijn dan, heb je hier de balk, hier een balk en daar een balk en dan hier tussenin, wordt dan over heel de hoogte. Wordt grond gestort met mest en die eigenschap is zo dat het dan een beetje een kleiachtige substantie wordt en dat is een mooie waterdichte kering. Dus je sluit het eigenlijk af? Dan sluit je het af, ja. Ja. Nou, verder kan je ze hier dan niet zien, maar buiten waterpoortcoupure wel. Hebben ze nog van die duimen hebben ze erin zitten en daar gingen de hekken op, want s'avonds ging echt de vesting op slot. Kon gewoon dus dicht. De hekken kwamen ervoor en dan ging die op slot. Nou, wat je net al heel mooi aangaf, is de contouren wat je hier kan zien. Ja. Nou, hier aan de voorkant loopt hij schuin omhoog. Dat is de kant van de aanvaller. Hè? Ja. Loopt zo schuin omhoog. Ja. Dan krijg je hier krijg je de plongé. Dan krijg je hier, daar krijg je dan het schuttersbanket. Hier zo? Ja, en dan gaat hij dus hier naar beneden. Ja. Dan zie je de vorm. En dan krijg je hier krijg je eigenlijk de tweede trap. Ja. En een stukje verderop krijg je dan het logistieke gedeelte. En dan is dit het schuttersbanket, de vuurstep. Ja, dus, daar stonden dus de mensen. Daar staat iemand dan zo met zijn geweer. En dan dit schuine gedeelte wat je hier dan ziet, dat noemen ze dan mooi plongé. En plongé, dat kan je een beetje herinneren van plons. Dat plons dus de kogel in. Je hebt net verteld over die waterkering en de indeling van, van het verdedigingswerk. Ja. Maar een poort hebben we niet meer. Je kunt de boel niet meer afsluiten. Hoe zit dat dan? Dat is een hele goede vraag. Inderdaad, want de poort die wordt afgesloten. Maar doordat de poort weg is, ben je dat kwijt. Maar dat hebben ze ook opgelost. Alleen hier kunnen we het niet meer zien. Maar buiten de waterpoortcoupure, daar zie je nog, wij noemen het altijd de duimen, waar het hekwerk op zit. Want letterlijk en figuurlijk, de stad ging 's nachts op slot. Dus er gingen echt hekken. Dus daar zaten ook nog duimen in. En er waren dan twee hekken die er zo voorkwamen. En dan had je aan de achterkant ook. Dus er gingen in principe vier hekken. En dan ging de stad op slot. Vroeger stond hier de kanselpoort, klopt dat? Niet de eerste kanselpoort. De eerste kanselpoort die stond hier de Westwagenstraat in. Daar. De hoogte van de co-ops, een beetje situatie. Daar liep de Schuttersgracht. Dat was de middeleeuwse stadsgracht was dat. Daarachter was de middeleeuwse muur. En daar zat de kanselpoort in.
Dus je vertelde net dat er heeft een poort gestaan bij waar nu de koop is. Ja. Dat is de oude middeleeuwse poort. Heel goed. Toen is die verplaatst deze kant op. Ja. En die is gesloopt. Klopt ook, ja. En toen kwamen we bij die coupure uit. Ja, dat zijn eigenlijk drie stappen. We beginnen met de middeleeuwse stad. De Schuttersgracht was toen de grens, dus dat was de stadsgracht. Daar had je de middeleeuwse muur. Bij die muur stond de kanselpoort, de eerste. Nou, met het groter worden van de vesting, dus rond 1600 is de vesting gemaakt. Toen is de stad ook twee keer zo groot geworden, bijna twee keer zo groot geworden. En dan kreeg je op een gegeven moment ook dat op deze locatie, waar we hier nu staan, is de tweede kanselpoort gemaakt. Dus vroeger was de Westwagenstraat eigenlijk een veel korter straatje. Ja, klopt. Die is gewoon langer geworden. Ja, klopt, ja. Wat grappig. Ja, Gert-Jan, je hebt net verteld over de twee oude poorten die zijn gesloopt. Ja. En dan komen we uit bij de coupure. Ja, maar klopt. Dat wachthuis staat er eigenlijk nu tussenin. Hoe zit dat? Waarom staat het hier? Daarvoor moet ik even teruggaan naar de eerste kanselpoort in de middeleeuwen. Die is verplaatst op die locatie. Ja. Op een gegeven moment is de kanselpoort afgebroken. Ja. Nou, dan krijg je dus het probleem dat de wachters geen ruimte meer hebben waar ze kunnen vertoeven. Want die sliepen en die wachters hadden onderkomen. Ja, want hadden natuurlijk een aantal shifts en dan was het ene wachtje stond boven, dus daar hadden ze de wachtruimte. En meestal was het boven de poort, hadden ze een ruimte waar ze konden verblijven. Nou, die was dus weg. Ja. Dus werd er een wachtlokaal gemaakt. Hebben we net gekeken, zo'n typisch gebouw met die mooie bogen. Ja. Typisch wachtlokaal. Zo'n wachtgebouw, die werd altijd in de wal gemaakt. Nou, dan krijg je dus nu al het verhaal dat je zegt van we hebben hier het wachthuis, we hebben daar. Dus de conclusie is dat het een keer verplaatst is. Dus de wal heeft vroeger eigenlijk hier gelopen en dat gebouw was in die wal ingebouwd. Zat erin. En vroeger was het een blinde muur, ze hebben nu een woonfunctie ervan gemaakt, dus er zijn ramen in gemaakt. Maar vroeger zat de aarde van de wal er tegenaan, dus het ingebouwd. Nou, met het verdwenen bastion, hè, onze vorige video die we gemaakt hebben, hebben we gezegd op een gegeven moment dat de wal is gereconstrueerd. Nou, wat is er gebeurd? Ze hebben de wal dus een heel stuk opgeschoven. Dus ze hebben hem aangesloten op de sluis en op het kanaal. Ja. Want dat was dan onze verdediging, hè. Het water, dat was onze verdediging dan. En dat betekent dat ook de coupure is opgeschoven. Dus we hebben de middeleeuwse poort. Toen heeft hij hier gestaan en door de reconstructie met verdwenen bastion hebben we nog een keer die stappen moeten maken. Ja. En in die tussentijd is hij ook twee keer verbreed van de toename van het verkeer. Ja, dit was dus uiteindelijk de verste grens, want verder dan het kanaal kon niet. Nee, dat was echt... Klopt. Ja. Mooi. En ik heb voor jou nog een mooie afbeelding van de kanselpoort rond 1603. Dus dit is de... Met gereed komen van de vestingwerken, dus dat is deze locatie. Ja. Is dit... Dus dit is een plaatje van de tweede poort eigenlijk. Heel goed. Na de middeleeuwse versie, inderdaad. Die is gesloopt. Ja. Ja. Leuk, een tekening. Ja. En dan heb je hierboven, dat was de wachtruimte. En door het slopen van de poort hadden ze niks meer. En krijgen we dan moest dit wachtgebouw gemaakt worden. Ja.